Hallo beste van NL Gaming Project. Ja, ik zou jullie nog laten zien hoe je een filmpje ging uploaden. Nou, dat is eigenlijk heel gemakkelijk. Je zoekt het goede filmpje gewoon op. Dit is bij mij. Dus even kijken, moet ik even kijken. Mijn vond me deze. Dan zet je hem. Hier de naam. Hoe ik een Zo, heb je gewoon een naam staan. En ja, moet je gewoon even wachten op de tijd resteren. Dus ja, ik ben nu 2 filmpjes aan het uploaden. Dit staat er, maar ja, toen vind ik best hier anders te maken. Maar hier, kijk, dat is ook wel. Met sommige filmpjes kan je zo ook wel klein maken. Want ja, dat niet doen we graag gedaan. Ik ga ook nog zeggen maken hoe je een filmpje versnelt of verandert. Ja, en dan zeg ik peace.